Hannes Skerion is naast klompenverkeerper ook binnenhuisarchitect. Hij wil dat de werkplaats integreerd wordt in het museum. Van hinnen kunnen bezoekers vanuit het museum net in de klompenmakkerij zien. Nou, ik denk dat mensen vanuit het museum echt het productieproces op een voertvolgen kennen. Dat ze echt het product meer gaan waarderen. En ik hoop dat ze dat er ook in de winkel per klompen keerpje. Van het oordeel van het museum die is Skerion onderzoek bij het IJsinga Museum in Frenchier. Liekers het Klompenmuseum een oud gebouw. We hadden er eigenlijk voor zorgen dat je het pand eigenlijk alleen maar versterken. Toch juist die vitrines meer te integreren in het gebouw zelf. Nou, dit is een goed voorbeeld van hoe dat lukt is. De familie Skerion hoopt met de verbouw op een verdubbeling van het tal bezoekers. Van zo'n 1000 naar 14.000. Zo moet de nieuwe cel in het museum groepen loeken. We hadden het museum nou zo verbouwd dat het wel eigenlijk mogelijkheden jouwt om ooractiviteiten hier vanuit te ontwikkelen. Dus het is een heel mooie basis om op verder te gaan. De werkiepening van het museum moet de zegde generatie Skerion toch drege klompentieren slepen. Want landelijk rint de klompenverkeer weerom. Ja, dat mag wel. Nog hebben we hier nog wel aardig druk, maar het zorgt er eigenlijk wel voor dat je op een andere manier naar je bedrijf en je product zorgt. En we zijn van eigenlijk moeten we die slag voorwijzen en terwijl het museum eigenlijk een heel nieuwe impuls te aan, hopen we dat er meer mensen straks hier wij hier naar mij klompen.